donkere man die komt zo naar de stoel op met een emmer. Die zei, ja, de tweede die is voor jullie. We staan op nummer 2 van overlast in Leeuwarden. Hoe komt het dan? Ja, gewoon sneeuwballen gooien, dingen bij de winkel stelen. Het is meestal gewoon een groep en dan zijn er 2 of 3 die verpesten het voor de rest. Ik vind dat er een plek in Leeuwarden moet zijn waar alle jeugdhang kan zitten. We rieden mee met jongerenwerkers Sander en Renze in Ljouwert. Wat vinden jongeren zelf van Oerlest en wat houden ze eens nodig? Rondje door de stad, kijken waar de jongeren rondhangen. Snap je dat mensen overlast ervaren van jullie, van andere jongeren? Daar hadden we perfect in het pannenkooitje, hadden we niet zoveel last van hadden heel veel mensen ook niet last van ons. Maar nu moeten we hier zitten en dat galmt heel erg, dus ja, dan snap ik het wel. We staan op nummer 2 van overlast in Leeuwarden. Snap je dat? Ja, eigenlijk wel. Het is zeg maar gewoon een middenpunt van iedereen die in Leeuwarden woont. Zeg maar, heel veel mensen komen vanaf daar, en dan is het een beetje een middenpunt. Ja, iedereen gaat naar Oudlangen, hè nu? Ja. We mogen niet meer zitten door de week. Niet meer. En wat gebeurt er dan? Komt politie? Ja, krijg je boete. 180 euro plus 9 euro administratiekosten. Wat heb je eigenlijk nodig? Wat hebben jullie hier buiten nodig? Ik denk vooral veel meer plekken voor de jeugd. Echt gewoon voor de jeugd van 12 tot 18 jaar. Ik vind dat er een plek in Leeuwarden moet zijn waar iedereen kan zitten zonder dat iemand er last van heeft. Want de jongeren zijn er wel om gewoon te chillen en zo. En nu hebben we nergens om te zitten. En ja, dan gaan we op plekken en dan krijgen we overlast.